Welcome. Tweeling. Tweeling, it is the energy van the month van september. En in de eerste week is Leo season. Derde en vierde week is de maagseason. Dus je begint met vuur en dan aarde. Oké. Tweeling, wat is zo mooi is dat de eerste weken je intuition is heel sterk. Luister naar je eigen intuition, oké? In de derde week, vierde week, je weet precies wat je moet doen. Dus als het is zo, het says, je moet beslissen. Je weet precies wat is de beslissing dat je moet gaan maken. En dat is best wel positief. In de eerste week, tweeling, je hebt de energie van de engel. En in de eerste week, en de nummer is 38, dat is 11, dan 10. En er is balance, er is 2 keer balance. De derde en de vierde week is balance, de eerste week is in de engel. En dit is best wel positief, omdat de eerste week je opriep deze engel, als je gelooft daarin, of je geestelijk. En het is de engel Raphael. Het is de eerste week is over genezen. Jezelf genezen. En dat is best wel positief. Dan bekijken wij de tweede week. De tweede week is nummer 10. Dus je hebt 11 en 10. Tweede week heeft mee te maken met Archangel Samuel. En de energie met Archangel Samuel is de energie van Samuel is over liefde. Omdat some soort of verdriet komt binnenkort. En jullie tweeling, dat is in een relatie met een ramli of een boodschap, some soort of verdriet. Neem deze persoon in je leven. Derde week is yin en yang. Balance out, the positive en de negative. However, dat komt op. En met deze soort of energie en deze soort of issue. Je moet ook gewoon even bepaalde situaties kan even balance out in je leven. Dus het is yin en yang. Dan we hebben de energie van de engel van balance. Kom in de vierde week om een situatie even te uit te balanceren. Dan we zien iets over een jong stiermaker steenbok person. Het heeft mee te maken met een bank financial institution en hoe iets met geld, iets met hun en hun partner. De energie van de liefde is thuis. De conflict thuis is now over. Aggressive, anger, ruzie. Ik kan werk, ik kan met je vader, ik kan met je broer, ik kan met de home. Maar dat komt op. Jaloezie. Jaloezie is hier. Boosheid en jaloezie. Maar een vriend. Wees voorzichtig wat een vriend vertelt over geld. Wees voorzichtig, oké? Dan hebben wij some sort of communicatie of data of informatie is nou boven water gekomen. Waar het heeft mee te maken met either thuis. Iets met some sort of oplichterij. Some sort of communicatie is nou boven water gekomen over a situation surrounding a crave of a couple and some sort of oplichterij, communicatie, documentatie, lever op en laat even dingen even zien. In de 9 huis heb je een situatie waar zoiets is mensen een authority kunnen achterkomen een groep van international criminal organisatie. Oké, daar het is in de 9 house. 9 house is over de 9 house is buitenland. Buitenland mensen, een groep van buitenlandse zakenman. Dat creëert some sort of a criminality waar die mensen worden opgepakt. Dus je 9 house van geluk is dat jullie tweeling kunnen opgeven deze mensen om uit some sort of a problematic situatie uit te komen.
Nou, de zorgen dat hij had gehad, is nou over. Verdriet. Sommige van jullie was verdrietig over een situatie. Wat zien jullie nou is dat sommige van jullie komen achter dat een ramli of boodschap de person, there was a tweede partij of deze person heeft some sort of het is je maakt jezelf moe en zorgzaam over je relatie of je partner. En je komt achter dat je partner had some sort of affair of had een derde partij. Oké. Dus als je ziet verdrietig in de liefde. Oké. En het heeft mee te maken met een ramli of boodschap de persoon. Iemand komt achter dat deze persoon heeft een derde partij in zijn leven. Oké. Dus ik zie dat mensen, jullie tweeling kunnen daar achter komen en recognize some sort of an oneerlijk spelletje that was there. De overheid institution heeft nou gezien wat een jong stiermaker of steenbok person heeft gedaan. Deze person kunnen samen werken met, kijk, het is een situatie waar jullie tweeling nou zit na te denken over een situatie, een issue. En nou recognize wat een jong stiermaker of steenbok heeft gedaan. En dat deze person creëert some sort of a corruptie surrounding a house. En ik zie dat jullie tweeling staan stevig in je schoenen daarover. Some sort of a rechtszaak. En some sort of a rechtszaak. Misschien jullie tweeling gaat door deze rechtszaak of zo komt uit. Sommige van jullie tweeling, omdat dit is die energie van de twee van Bochel. It's surrounding a couple and hoe een couple komt onze verdiensten. Het gaat nou uitkomen wie is deze couple en hoe deze couple komt onze verdiensten. Het kan dat u en je partner komen in some sort of a conflict over geld. Dus let daarop. Jullie tweelingvrouw, je vader of je man, dat is een stiermaker of steenbok. Mensen komen achter dat deze man had je some sort of a documentatie of informatie. Some sort of a data gegeven. Zodra u kunnen iets kunnen profiteren van. En nu ben jullie tweeling in de problemen gekomen. Omdat een mens nou recognize that there was some sort of a geheim surrounding jullie tweelingvrouw. En iets mee te maken met een oud stiermaker of steenbokman. Deze persoon kan je partner of iemand dat je hebt some sort of a relatie met of zo. Maar deze persoon heeft je problemen gecreëerd in je leven. En some sort of oneerlijkheid. Omdat de 7 van zwaarden is de geheim in waterman. Dus is zoiets als mensen komen achter wat jullie tweeling samen met een stiermaker of steenbokman heeft gedaan. De energie met de conflict thuis met je partner, met je relatie is nou over. Ik zie dat een van jullie krijgen een huis of een van jullie dat hebben apply of een huis aanvragen. Een van jullie krijgen huis en dat leven op de rest van de conflicten. Sommige van jullie, iemand gaat even vragen om samen te gaan wonen. Om je vragen samen te gaan wonen samen, oké? Mensen nou recognize dat een waterman of een ander watermanweeskal of tweelingvrouw was zeer jaloers. Dit is iemand dat je bent bevrienden met of je had some sort of a vriendschap met deze persoon was heel jaloers. Heel veel van jullie vrouwen moet some sort of a beslissen over geld. Even gaan beslissen over kennis van jou. Dus het is zoiets als sommige van jullie kennis van jou hebben geld gevraagd of geleend. En je gaat some sort of a beslissing maken om wat je moet daar doen. Boosheid. En de boosheid komt van je vader, je partner, je man. Maar dit is in de 6 house. De 6 house is je dagelijkse. Dus je kan je boos ook. De 6 house heeft iets mee te maken met de steenbokman, boosheid.
Heeft iets mee te maken met de maakman, boosheid. Heeft iets mee te maken met de zakenman. Deze zakenman is zeer boos en gedragen heel veel problemen. Dat zien mensen. En jullie tweeling komt in aanraking. Dus het komt op voor meestal van jullie tweeling, zoals als je boss, weet je. Deze is iemand met geld. Maar boosheid voor deze persoon, oké? Deze persoon heeft heel veel kwaad tegen jou, maar het gaat tot een eind komen. Informatie over geld. Deze informatie, het komt dan nog, some sort of a news, van een kennis over geld. Wees voorzichtig hier. Oké, ik weet niet hoe dat zit in elkaar, maar wees voorzichtig. Als je hoeft geen geld uit te lenen, moet je niet doen. Oké? Some sort of informatie waar een bank financial institution gaat recognize that there's double data en informatie. Daar is jullie tweeling hebben hetzelfde data en informatie als iemand anders. En mensen komen nou achter dat kan niet. Mensen gaan recognize dat jullie tweeling, either je vader, of je man, of je broer, of je boss, daar is some sort of oneerlijkheid surrounding heel veel geld en deze man. Wie is deze man? Deze man speelt een oneerlijke, deceptieve, chaotic situatie voor sommige van jullie. Ken je boss of supervisor of zo. Maar deze man in de zeshuis, deze man maakt niet uit wie het is. Ik ken ook een ondernemer dat je vraagt om iets te doen. Deze ondernemer kunnen frauderen heel veel mensen. En het komt nou uit. Dan zien we, dit is de energy. This is Venus in Waterman. Some sort of an override institution have now achtergekomen en have a group van criminal buitenlandse mensen gepakt. Deze mensen creëren some sort of a fraud, okay? En deze zijn buitenlandse mensen. Het is in de Nekenhuis. Nekenhuis is Venus, Jupiter, Venus in Jupiter. Maar de Nekenhuis heeft mee te maken met buitenland. Oké, het is buitenland. Dus buitenlands business, zakenmannen, buitenland mensen. Mensen in authority is blij omdat die hebben deze mensen gepakt. En recognize dat deze mensen hebben some sort of a criminal offense gecreëerd. Oké. Dan als we bekijken de tiende huis. De tiende huis is dat sommige van jullie tweeling worden beschermd van je boss. There was some sort of an oneerlijk spelletje that was creëerd surrounding work voor sommige van jullie. Maar er is zwaar bescherming dat komt op voor heel veel van jullie, oké? The end is here. And it is so it says managers, mensen in authority, and this is the 11th house. En de 11th house heeft mee te maken met Waterman. Waterman heeft mee te maken met overheid instelling. Okay? And there was it's surrounding an overheid instelling of a huge corporation. It's that have meer dan 100 werknemers. And whatever the issue or whatever that was daar on het spelen is now over. Omdat het komt boven water. Door de aanpakken van een groep van buitenland mensen komt mensen achter dat there was corporation institution. Iemand of mensen in een corporation institution heeft mee te maken met een boodschatter. Kunnen mensen helpen om iets te doen dat was niet door de bocht. Deze persoon wordt ontslagen of zijn contract wordt beëindigd. En dit is in de 11th house. De 11th house is over institution dat gedraagt meer dan 100 werknemers. Deze institution en werknemers kunnen collaboreren en helpen een paar buitenlandse mensen om iets te bereiken. Niet door de juiste wegen. Oké? En dat komt best wel uit. Als we bekijken de 12e house. De 12e house
have iets mee te maken met een eind. Een eind is some sort of a project. Oké, ik ken dat mensen zitten heel veel dingen te doen onderhandelen. En nou opeens een eind. Vanwege dat mensen is nou achtergekomen en nou zien de werking van anderen. Waar bepaalde dingen was niet doorzichtig. Dat was achter de tranen. Dat was dingen dat ging, dat gebeurt, dat was niet van te passen. Oké, dus dat komt ook uit. Dus een groep of mensen dat deed iets, some sort of a networking that was niet compatible. Is nou, mensen nou weet wat deze mensen heeft gedaan. There is some sort of a bescherming for a couple. Okay, dit is de tiende house. En de tiende house, it can a contract, some sort of bescherming surrounding a contract. Dus sommige van jullie, some sort of a bescherming taken there comes some sort of a bescherming for a Steenbok person. Now, dit is iets waar mensen nou recognize, omdat Jupiter is in Steenbok, mensen recognize dat deze Steenbok person was taken to work. En dat is door heleboel jaloezie. Dat jullie tweeling jaloezie en aanraak, aan haat, waar je creëert some sort of a issue for a Steenbok person. Maar deze person is wel beschermd, oké? Dus it is, yeah, it's a sort of a boosheid dat jullie tweeling had surrounding a situatie. Ik ken een situatie op de workfloor. Mensen nou recognize waarom iemand is weggegaan en die beschermde persoon, omdat die recognize that there was some sort of an oneerlijk spelletje that was creëerd. Dus mensen nou recognize iets over een jong stiermaker of Steenbok. Deze persoon moet heel veel geld even gaan terugbetalen. En mensen nou krijgen inzicht en recognize hoeveel geld een groep mensen had genomen. Problematische situatie voor buitenman, maagman. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze persoon creëert some sort of a illusion samen met jullie maagmensen. Dan, ik zie een weeskal is nou op zoek naar geld. En deze weeskal is zoiets als die beschermt iemand, maar is op zoek naar geld in een andere plaats of een andere city. Deze weeskal nou recognize dat ik ken een visgrave of scorpion had gevraagd en gekregen is een crave person. Heeft gevraagd en gekregen geld, dat was niet van zo. Mensen krijgen inzicht en recognize iets over een groep van mensen. Some sort of a communicatie leven op heleboel dingen over een groep van mensen. Nou, deze mensen kunnen vrienden zijn, collega's zijn, kennis zijn, maar heleboel communicatie over een groep van mensen komt even boven water. En sommige van jullie gaat echt verrassen. Een cycle is nog niet over. Is zoiets als jullie moeten karma gaan klaren met bepaalde mensen. Some sort of a communicatie is now out. The best house is the seven house. The seven house is like scheiden en afbetalen met je scheiden. Bescherming door bepaalde situatie komt nou op. De 11 house en de 12 house moet je even goed nakijken. Dat betekent is de house van een groep van mensen. 50 mensen en boven. Maar dit heeft iets mee te maken met overheid instelling of grote corporation institution. En het heeft mee te maken met de deceptiveness van een heleboel geld. Okay, some sort of a fraud surrounding heleboel geld. Zie je, dit is Waterman. Geheim in Waterman. Heel veel geld.
En hier is een onder energie van de waterman. En de energie van de ster is altijd come op als een overheidinstelling. Dus is zoiets als een overheidsinstitution gaat nou echt achterkomen dat there was some sort of a fraud that was gepleegd of mensen deed iets on the tapij. Deze young steermaker of standby person van buitenland. Mensen nou recognize wat deze person heeft gedaan. Dus jullie tweeling kunnen nou achterkomen hoe deze young steermaker of standby person vanuit het buitenland is teruggekomen in Nederland. En een heleboel problemen surrounding geld. Omdat iets komt boven water over some sort of oneerlijke manier hoe deze person is teruggekomen in Nederland. Oké. Een steenbokman en een maakman is in een heleboel problemen. Documentatie en informatie leveren op en vertel over hoe een maakman en een steenbokman of heel veel assets gebruiken is niet op de juiste weg. Het is alsof deze mensen creëren chaos voor andere mensen en neemt ze asset weg, weet je. Dus ik ken oneerlijk gambling. Ik ken mensen dat lenen geld en als je de geld niet terugbetalen, dan pakken ze daar aan, dat soort van situatie. Maar het is zoiets als een groep van zaakman of een steermaker of stembok man hebben samengewerkt en hoe ze creëren geld en hoe ze creëren vals documentatie, dat soort van ding komt boven water. Mensen, jullie tweelingman gaat een stembok beschermen, een stembok aan zijn familie, een stembok aan zijn kind. Jullie tweelingman gaat deze persoon beschermt omdat jullie tweelingman nou recognize wat is gebeurd bij deze persoon. De energie van de star laat het even en leven op iets. En de energie van de star vertelt jullie tweeling dat een situatie is nog niet over. Een oplossen is nog niet hier voor een situatie. Dus je hebt mee te maken in de maand van september dat je moet een oplossing gaan vinden om een situatie op te lossen in je leven. Oké? Niet vergeten, de eerste week is de Leo season. De tweede week is de Maag season. Maag is goed met jullie tweeling. Voor de rest, de Leo season is niet... de twee eerste week is niet zo positief. Ik kan dat best wel zeggen. Vanwege dat jullie frequent of de energy en flow van 8, 9 en 10... Verdriet komt op voor een family of boodschap vrouw. Mensen recognize dat deze person have twee gedachten of had iemand anders of deze person is niet eerlijk. Deze person heeft twee kanten naar ze. En het komt even op. Dus het is zoiets als iemand kan doen zoiets als, oh ik ben perfect, ik doe dingen. En dan mensen gaan nou recognize, oh deze person is niet... wie hij of zij zegt dat ze is, oké? Niemand is perfect, dames en heren. Je moet gewoon heerlijk blijven naar jezelf. Weet wat is goed en wat is slecht. Dan maak de juiste beslissing voor jezelf. Dat komt uit. Namaste. Niet vergeten om te thumbs up. Ik spreek je. Namaste.